Ik kijk graag wel iets hoger percentage, hoor. En ik heb eigenlijk wel een beetje gehoopt op een tweede en derde stemronde. Werd toch het aantal stemmen die ik op 2 en op 2 keer komen. Dat zou mooi wezen. Maar ik film me sowieso wel, ik zit er heel relaxed in. En ik dacht, kijk wel 4% wel. Maar dat voor de uitslag net nou. Mooi voor Diederik, van harte. Ja, precies, kijkt al mooi van Diederik Samson. Dat is ik wel de beste leader Vinio van de Partij van de Arbeid op dit stuit. Nou, voor de leden hebben hem gekozen, dus hartstikke goed. En wat mij betreft, Diederik kent het wel. En hij is het, klaar. Hoe zag je je eigen toekomst nou, na deze 2 hele weken? Nou, krek als ervoor eigenlijk. Alleen ik denk wel dat de punten die ik in de street worpen heb, recht toe, recht aan politiek, meer planmatig helpen om mijn gearworking met andere sectoren en partijen, daar denk ik wel strak op zitten. Ja. Toch tevreden uiteindelijk, ondanks het percentage? Ja, ik heb sowieso natuurlijk een hele ervaring op die en toch hier naar mij te doen. En dat is sowieso winst.